De provincie hier er al thuis zijn een tredde part van het zo'n miljoen euro kostende plan voor haar rekening te nemen. De instelling van wetenschappelijk onderzoek in Ljouwert valt onder de Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappen van het Rijk. Want nota wordt die net mij betalen. Ja, wij moesten echt even goed wrotten. En we kwamen een brief uit 1994 en daar bleek precies uit wie wat moest doen. En de KNW is verantwoordelijk voor de huisvesting. Die moeten ervoor betalen. En wij hebben dus na een indringend gesprek met hun de conclusie getrokken dat zij nou die 2,3 miljoen zullen oermaatje. De staatssecretaris van Cultuur wie vanmiddag onder oren bij Omroep Friesland tijdens zijn werk bezitten om verschillende Friese instellings. Die maken haar zorgen dat het Rijk in de toekomst alleen nog maar met de 9 grootste steden in Nederland, dus zonder Ljouwert, onderhandelen zo over cultuur. Nou, ik heb me samen bedenken dat het in Friesland net heel goed bedaren is. En ik terug, want het is echt apenkool. Het is heel simpel. In Nederland praten we met iedereen over de culturele zaken. Dus in Friesland praten wij over de Friese cultuur. Dat heeft een speciaal plakje in ons bestel. En wij zullen ook met de provincie Friesland bezieken hoe we het in de toekomst doen zullen. En net met grens. Net trouwens hoe het in dit specifieke geval een optie wijzen het volslijnen voor het Friesk uit te hevelen van Den Haag naar de provincie. Iedereen zit er maar